Welkom iedereen bij een nieuw FPC. Andrea Pirlo. We kunnen hem doen. Wat je hiervoor doet, er zijn twee secties. Eén is geen Pirlo en geen feestje, dat is andere. Geen Pirlo, dit is een gratis pakketje. Wat je hiervoor moet doen is één Italiaanse van New York City. Ja, Pirlo dus. En één Fitness. Dat is ook Pirlo. Hoe krijg je die kaart? Heel simpel. Doelstellingen, wekelijkse doelstellingen. Als je Pirlo feestje doet, geef 3 of meer assists met een steekpas door de lucht. Niet over de grond, door de lucht. In online losse wedstrijden. En als je dat doet, krijg je een Fitness kaartje van Pirlo. Dan moet je gewoon hier een online enkele wedstrijd en dan is dat klaar. Ik heb het gedaan via een random persoon die zei ik moet die challenge ook doen. En we hebben gewoon de hele wedstrijd gewoon dat gedaan, door de lucht gedaan. En hebben 3 assists aangekregen. Nou, 1 wedstrijdje klaar. Als je dat kan regelen, dat is het makkelijkst. Maar goed, daar gaan we. Dat is dat gedeelte. Dus andere Pirlo. Eerst is klaar. Dit kost je in principe geen geld. Het levert alleen maar meer op. Want je krijgt een 1 premium geldpakket. Een 7,5k pakket. En hier geen feestje. Deze kost wel geld. Wat je hier bedoelt is 1 AC Milan speler. 1 Inter speler. 1 Juventus speler. 2 Italiaanse spelers. 83 rated. 80 teamgeest. Kostte mij 18k. Omdat ik al een paar spelers had. Maar ik zal kijken of Fubin, het is op dit moment voor Pirlo 23k. 23,5k, dus op zich voor 91 reed het voor de partij 23k voor. Dat is hartstikke goedkoop. Hoe duur is Kroos? Ik zal kijken hoe Kroos is, want voor mij is Kroos het goedkoopste nichtste rated. Kroos. Tony Kroos. Dus kijk voor. Ja, voor 3 ton kan ik het wel halen, ja. Nee, voor 30k. 33. 40 niet. Je hebt al sowieso het dubbel al. Hoe duur is hij, jongens? 3 dubbelen. 68k, 67. Zeg maar. Bijna 3 dubbelen kost het meer als je 90 rated Tony Kroos wil kopen. En deze is 91, dus voor 23,5k is het een koopje. Alleen het nadeel is, je kan hem niet inzetten als basisspeler. Tenzij je alleen volledig Italiaans spelers hebt, dan kan het wel op MLS. Maar op doel, Perrin. Lichtstein als rechtsback. Asterby als centerback samen met De Vrij. Monreal als linksback. Pelero als cam. Albio is centerback als centermid. Mata als centermid. Rechts buiten is Suso. Morata als striker. En Pereira als left wing. Deze kan je niet kopiëren. Je kan niet kopiëren. This. If you want to do this, you do it all Italian. En is dat klaar. Dus kan je niet kopiëren. 1 premium grapket en het feit dat we een Pirlo hebben. Dan, waarom komt het geen. Oh jee. 78 snelheid, 80 schieten, 99 passen, 89 dribbelen, 63 verdedigen, 70 fysiek. Als hij hier een hunterkaartje op zet, is het een hele goede cam. Alleen het feit dat hij heel weinig stamina heeft. 53. Dus ja, ik zou hier een hunterkaartje op zetten. Dan gaat het naar 80 spinsnelheid en 99 versnelling. En de rest ook rond de 90 of meer. Dus zelf weer is het niet zo goed, dus die kan hem gewoon als cam gebruiken.
Alleen zijn items mogen. Dus ik zou gewoon als superstup doen. Dat doe ik ook. Ik gebruik hem als superstup. Alweer, we hebben nog eentje. We hebben twee Sintermids nu. Maar we hebben eindelijk weer era, dus dat deze zou houden. En dat, als later toch een SPC komt, kijk ik alsnog inruilen voor 91 reet, dat wordt 23k. Voor mij 18k. Dus een heel goedkoop. 91 reet. Gaan we nu naar de pakketjes toe. Kijken, dit is een trailer wordt trouwens. Wat ik allemaal krijg hier. Premium goudpakket en deze. Oké. Okay. Eerste 7,5 kaapket. Geen border, wel een rare. Met een trailer wordt ook geen kerk. Oh. In ieder geval, we kunnen hem even inruilen. Nou, dan kunnen we hem niet op translice, mooi. En deze weg doen. En dan gaan we het laatste pakketje. Zullen we hier uitkrijgen? Ik weet het niet. Nee. Wat weer raars. Best wel veel spelers, dat is mooi. En die turbo. Dus op zich is het wel redelijk pakketjes, maar voor, nou, als ik dit alle spelers zou verkopen qua waarde, zal het dus 15k. Qua kosten is het 15k voor mij dan. Dus voor 15k, voor 91 rated is ideaal. Dus hierbij sluit ik mijn video af. Als je deze video genoten hebt, geef dan een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal voor meer FIFA content. Dan zeg ik altijd blijven lachen. Ciao, ciao.